Moet je die schoenen niet pakken dan of zo? Nee, die mag je niet raken. Ja, je hebt het al vaker gedaan natuurlijk. Zoals te doen toen ze zat was, dat was pas grappig. Oh. Wat ben je nou aan het doen? Oh. Nee, niet te goed, niet te goed. Oh. Nope. Ik ben nou met te.